belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Alarmerend, zo noemt de politie de stijging van het aantal gevallen van relationeel geweld op Curaçao. Vorige week waren er 14 meldingen, dat betekent 2 per dag. Ter vergelijking, in dezelfde periode waren er 3 overvallen en werden 3 auto's gestolen. De politie benadrukt dat relationeel geweld over het hele eiland voorkomt. De meeste meldingen vinden plaats in de avonduren. Er is sprake van een zeer vervelende situatie rond de MRI-scan in het ziekenhuis, dat zegt parlementariër Elvin Gerard. Hij heeft hierover overleg gevoerd met het bestuur van het ziekenhuis en stelt dat er jaarlijks tienduizenden dollars moeten worden betaald voor het operatief houden van de MRI-scan. In totaal zal er al 2,5 miljoen gulden moeten zijn betaald om te zorgen dat we een MRI-scan hebben op Curaçao. Oorzaak van het probleem, aldus Gerard, is een dispuut tussen het bedrijf Philips en Ballas Nedam. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nang off patrão cita. Se você traz cita para Jasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para o bichita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Het gemeenschappelijk hof van justitie van Aruba, Curaçao, Sint Maarten en van Bonaire, Sint Eustatius en Ceiba heeft vorig jaar meer dan 30.000 zaken behandeld. Dat is bijna 20% meer dan in het jaar daarvoor. Er zijn meer dan 9.500 strafzaken behandeld en dat is een flinke stijging ten opzichte van 2020. Dat werd gisteren bekendgemaakt bij de presentatie van de jaarrekening over 2021. Zonder ingrijpen van Bureau Telecommunicatie en Post had Curaçao te maken gehad met een stijging van 55 cent van een liter benzine. Dat zei jurist van BTP Edwin Bogart tijdens een vergadering van het parlement. BTP heeft gezorgd dat de stijging minder hoog uitkomt en dat die over meerdere maanden wordt uitgespreid. Curaçao heeft, net als de rest van de wereld, te maken met enorme stijgingen van de benzineprijs de afgelopen maanden. Een van de belangrijkste redenen is de oorlog tussen Rusland en Oekraïne. De voorzitter van het parlement van Curaçao, Charity America Francisca, heeft gisteren moeten ingrijpen in het parlement. Tijdens een vergadering met BTP stelden ze dat sommige parlementariërs zich gedragen als kleuters in een kleuterklas. Ze riep op tot meer respect. Het ging onder meer over opmerkingen van parlementariër Quincy Girigori over huidig minister Charles Cooper. Volgens sommige parlementariërs van de MFK ging Girigori daarbij te ver en zij vielen Girigori aan. Volgens Charity America Francisca moet er niet de hele tijd met vingers naar elkaar worden gewezen in het parlement. De luchtkwaliteit bij de wijk Julianadorp hoeft niet meer te worden gemeten door de GGD in Amsterdam. Dat heeft de regering in Nederland besloten. Eerder was er medewerking van de GG in Amsterdam toegezegd om te zorgen dat er goed kon worden gecontroleerd of de luchtkwaliteit voor het defensiepersoneel niet de normen overschreed. Dat is nu niet meer nodig, aldus staatssecretaris Van der Maat. De politie moest gisterochtend naar Pietermaai. Daar waren verschillende auto's opengebroken. Het ging bijna in alle gevallen om auto's die waren gehuurd door toeristen. Volgens de politie zijn de autoruiten opengebroken om te kijken of er nog waardevolle spullen in de auto's lagen. Er is niet geprobeerd om de auto's te stelen, aldus de politie. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.